Mijn gast vandaag is Kasia Ollongren, demissionair minister van Defensie. En het komend half uur wil ik in ieder geval nog twee onderwerpen met u bespreken. De Tweede Kamerverkiezingen in november hier in Nederland. En natuurlijk ook uw demissionaire staat als minister van Defensie. En wat voor invloed al die andere verkiezingen in Europa hebben, maar ook op de Verenigde Staten, op de oorlog in Oekraïne. En laten we met dat laatste beginnen en dan de verkiezingen in de Verenigde Staten erbij pakken. 2024. Wat voor, het is natuurlijk moeilijk om we moeten een beetje vooruitblikken en we moeten oppassen dat we niet te veel gaan speculeren. Maar met welke scenario's houdt u rekening als het gaat om die Amerikaanse verkiezingen en de oorlog in Oekraïne? Nou, ik denk dat het verstandig is om met alle scenario's rekening mee te houden. Dus ook het scenario dat Trump weer terugkomt. Mm-hmm. Wat ik wel bijzonder vind is dat je in Amerika zelf spreekt met mensen, ook leden van het congres, ook republikeinen, dat er juist heel veel steun is voor Oekraïne. En dat ze juist ook zeggen, we moeten doorgaan met die steun, of we moeten misschien intensiveren. BNR Beurs, elke werkdag beursnieuws over wankelende banken. De lijst van schandalen, dat krijg je niet op een nieuwe wc-rol, zo lang is het. Met de vooruitziende blik van een analist. BNR Beurs, speciaal voor de slimme beleggen. En op allerlei plekken, ook waar internationale vergaderingen zijn, proberen ze ons eigenlijk ook gerust te stellen. Van, maak je nou niet zorgen, als wij Republikeinen weer aan de macht komen, dan gaan we heus wel door. Maar toch, als je kijkt hoe die verkiezingsstrijd nu zich al begint af te tekenen, hoe Trump zich daarin heeft gepositioneerd. Ik bedoel, alles kan nog, hè? Zelfs misschien doet hij uiteindelijk toch helemaal niet mee. Dat is allemaal een optie. Maar de Republikeinen, een aantal zichtbare Republikeinen, lijkt toch meer op het standpunt te staan dat het wel een onsje minder kan. En daar moeten we ons toe verhouden. En hetzelfde geldt dan natuurlijk voor de NAVO. Mm-hmm. De VS is een ongelooflijk belangrijke bondgenoot in de NAVO. De NAVO is een instituut wat eigenlijk sterk zou moeten zijn, ongeacht verkiezingen in diverse bondgenoten, leden van de NAVO. En toch weet je dat op het moment dat we hebben Trump al een keer daar gehad. Toen was hij eigenlijk buitengewoon kritisch op de NAVO en het samenspel in de NAVO. Dat was deels omdat hij vond dat we te weinig betaalden. Nou, dat probleem is geloof ik nu, heeft zichzelf eigenlijk opgelost. Omdat iedereen zich nu committeert aan die 2%. Hij houdt er zo'n vreemd wereldbeeld op na, dat je toch moet afvragen of je altijd kunt vertrouwen op de Verenigde Staten als een soort van veiligheidsparaplu voor Europa. En ik vind dus dat we ons in Europa echt moeten versterken op dat gebied, zodat we meer voor onze eigen veiligheid kunnen zorgen. Onafhankelijk ook van de Verenigde Staten. Niet helemaal onafhankelijk. We moeten gewoon in die NAVO blijven. Iedereen houden aan de afspraken die we in de NAVO hebben gedaan. Maar we moeten wel het realisme in ogen houden. Ja. Maakt u zich er zorgen over? Eigenlijk wel. Want je ziet toch ook nu met deze president, met Biden, dat Europa en de Verenigde Staten hebben elkaar echt weer gevonden. En dat is volgens mij ongelooflijk goed en ontzettend belangrijk. En als dat straks anders wordt met Trump of een andere republikeinse president die wat meer met de rug naar Europa zou gaan staan. Amerika is sowieso veel meer bezig met China dan wij ons allemaal realiseren. Dat is natuurlijk de opkomende macht. Rusland is in zekere zin een slinkende en verdwijnende grootmacht. China is de nieuwe grootmacht waar we mee te maken hebben. Dus de focus is sowieso heel erg op China gericht en veel minder op Europa. En daarom is het zo fijn dat Biden daar nu zit, die wel volop steun verleent voor Oekraïne en achter Europa staat. Ja, maar ook Biden moet nu, die heeft altijd een pot waaruit die put, waar hij al deze dingen uit betaalt, ook de steun. Die pot is leeg. Dus hij moet ook weer nieuw geld gaan vragen. Hoe moeilijk gaat hij het krijgen? Nou ja, je ziet inderdaad dat daarom worden dingen toch versneld nu in Washington, om toch te proberen het gewoon klaar te zetten voordat die hele verkiezingsstrijd losbarst. Dat is in ieder geval betekenisvol. Tot nu toe hebben ze steeds wel weer geleverd, pakketten geleverd. Ik denk ook, wat ook belangrijk is, is dat de industrie, er is natuurlijk veel wapenindustrie in Amerika, dat die productie omhoog gaat, zodat ook wij en andere landen gewoon kunnen rekenen op de wapens die nodig zijn om onze eigen voorraden ook aan te vullen, of spullen die we aan Oekraïne hebben geleverd. Dus er moet ook heel veel gebeuren. Dus prima als ze nu even een tandje bijzetten. Maar goed blijven opletten en ook goed tegen ze blijven zeggen, jongens, we hebben elkaar nodig, we hebben ook jullie nodig. Maar hoeveel problemen gaat Biden krijgen om dat extra geld aan te vragen? Hoe kunt u dat nu al zien bij de opstelling van de Republikeinen? Ik vind het toch moeilijk te zeggen. Want wat ik al zei, juist een deel van de Republikeinen dringt eigenlijk aan op meer. Dus de vraag is hoe die toch wat kleinere, maar toch vocale groep van Republikeinen zijn stempel hierop gaat zetten.
Ook Diana Matroos vind je in de BNR-app. Ja, inderdaad. Je kunt live naar mij luisteren tijdens de Big Five. Ook handig in de BNR-app. Breaking nieuwsmeldingen, maar ook het allerlaatste zakelijke nieuws. En je vindt in de app alle BNR-podcasts, waaronder Wetenschap Vandaag. Download nu de gratis BNR-app en blijf scherp.